Eerst je even voorstellen, waar is Bis, waar is bijkomst en was Bidijnas? Ik ben Jorn Overwijk, ik kom uit Laaksem, veld Flitje het Huis. Ja, ik ben Warnes Dienstra. Ik ben circusdirecteur van Inkiepack. Zeg ik het dan maar. Circusdirecteur. Ja. Kan ik je misschien nog wat te drinken inschenken? Nou, jawel. Nou, je mag al even verteld. Er is een iermansband. Is dat altijd al, was het Iermaans vroeger ook al? Of, Nee, eigenlijk helemaal niet. Het is de eerste keer dat ik nou alleen nog deze film ik ben dit pad nog enigszins aan het verkennen. Ja. Maar dan had je in een band spelen, dat begrijp ik even. Ja, ik speel je nou naast Inkiepack nog steeds in Down with Maestro's, dat is een rockabilly band. En ik heb heel lang bij The Heat Machine bezig geweest, dat is een song dance band. Hey, en wat zijn die ambities voor de komende tijd? Mijn Inkiepack is iets meer een experiment, denk ik, of zo. Want in vorige bands liet altijd de wereld overheersen en bekend worden en dat soort verhalen. En mijn Inkiepack probeer ik meer gewoon de dingen te dwaan die ik zelf leuk vind. Wat was het? Commercieel, bij een proteïel en roem of alternatief en meer die eigen ding dan? Ja, nou ja, uiteindelijk mag er wel rekening betaald worden, maar het is net de eerste insteek of zo. Ja, ik had het nooit aan geen cent jong van Jorn, wat dat betreft. Ik ben eigenlijk wel benieuwd, is de circusdirecteur, had hij ook nog invloed op de muziek die Jorn speelt? Nee, dat probeer ik eigenlijk zo min mogelijk te houden, in het erg houden. Applaus voor Inkiepack! Dank u wel. Dit zoetje draai, die brengt me weg.
Yeah.